Het enige fanfareorkest van Almelo, COV Wilhelmina, sloot het seizoen af in het eigen repetitiegebouw De Klankkast aan de Bosrand. Verschillende muzikanten van jong tot oud, waaronder de viertallige formatie van de familie Blaak, te horen wat ze konden. Sommigen zijn nog maar net bezig, maar ze hadden al wel de moed om in het publiek op te treden. Zo was er een saxofonistenensemble met docente Aniek Vogelsang. En de vader van een leerling liet zich horen op een instrument wat voor hem niet gewoon was. En nog een stukje Bach. Er werd afscheid genomen van docent Aniek Vogelsang, die in oktober een kindje verwacht. Wilhelmina heeft een eigen muziekopleiding met gediplomeerde docenten en vanavond werden er 6 diploma's uitgereikt. Nou, het leukste natuurlijk om te beginnen met de kleinste dan, denk ik maar, hè? Of niet, Aaron? Voor theorie en praktijk A slaagden Aaron Vietje en Suze Ane, allebei met erg mooie cijfers. Theorie en praktijk B gingen naar Jero van Vliet en Serhan Dunes. En theorie en praktijk C gingen naar Christian Enzink en Tristan de Rode. Na de pauze trad het A-orkest op met onder andere Arsenal van componist Jan van Oost onder leiding van Martijn Blaak.